In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands. Ik ben Maurelio Nobrega en ik val tijdelijk in voor Oscar van Dam, die nu even van een welverdiende vakantie geniet. Dit zijn de berichten van vandaag. Informatiedag over veiligheid. Het Korps Politie Curaçao en de organisatie Plataforma Bandariba hebben gezamenlijk afgelopen weekend een informatiedag georganiseerd in het kader van veiligheid. Centraal stonden vragen over wat burgers zelf kunnen doen om zich te beschermen tegen criminaliteit. Daarbij was ook minister van Justitie Shelton Hato aanwezig. De minister heeft zijn medewerking aan het project toegezegd. Volgens de minister kan het project meegenomen worden in het nieuwe Barrio-plan van de regering. Daarbij neemt preventie van criminaliteit ook een centrale plaats. En Stichting Siloam kan nog tot het einde van dit jaar blijven draaien. Men zegt wel eens, de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Dat bleek afgelopen weekend weer eens toen een gullegever zich meldde om Stichting Siloam financieel te steunen. De stichting kon het maken van voedselpakketten voor arme gezinnen niet meer opbrengen. Dit door teruglopende giften en donaties sinds de COVID-periode. Dankzij hulp kan de stichting nog tot eind dit jaar voedselpakketten blijven maken. Siloam, dat op christelijke waarden baseert, beschouwt deze kans als een geschenk uit de hemel. De gever blijft liever anoniem. De service van hotelmedewerkers laat te wensen over. Dat verklaart een op het eiland bekend hotel in het Rifgebied tegenover Extra. Het hotel ziet zich hiervoor genoodzaakt buitenlandse werknemers aan te trekken. Het verhaal wordt door lokale medewerkers tegenover onze krant bevestigd. Ze zijn niet te spreken over de werkhouding van collega's. Ook gasten hebben geklaagd over het serviceniveau. Het hotel wil internationaal imagoschade dat daaruit voortvloeit zoveel mogelijk beperken en is overgegaan tot recrutering van personeel in het land van herkomst van het betreffende hotel. Veel vragen over de nieuwe screeningswet. Deze vragen zijn ontstaan door een uitspraak onlangs in hoger beroep. Dat zeggen verschillende juristen tegenover de redactie van Extra. Het is voor veel mensen niet duidelijk wat deze wet in de praktijk betekent en dan met name of iemand met een veroordeling wel of niet minister kan worden. Het is zelfs de vraag wanneer iemand als een veroordeelde kan worden beschouwd. De onduidelijkheid is ontstaan door een uitspraak onlangs in hoger beroep. Daarbij bepaalde de rechter dat iemand pas als veroordeelde kan worden beschouwd indien deze persoon een straf opgelegd heeft gekregen. Het OM argumenteert echter dat er wel degelijk van een veroordeling kan worden gesproken als de persoon in kwestie schuldig is verklaard. Het OM overweegt een cassatie in het belang der wet en dus niet tegen de voormalige ministerkandidaat in kwestie en heeft daarvoor 3 maanden bedenktijd. Een stagiaire is aangehouden wegens vernieling. Dat gebeurde afgelopen vrijdagnacht op zaterdag. Een Nederlandse stagiaire is in de nacht van vrijdag op zaterdag aangehouden wegens agressief gedrag en vernieling. Daarbij zijn 2 auto's zwaar beschadigd geraakt. Het incident vond plaats in Dominguito. De dame in kwestie zal mogelijk onder invloed zijn geweest van verdovende middelen. Een agent die langs reed en stopte om de dame aan te spreken wist haar niet te bedaren en moest daarbij om assistentie vragen. De dame bleek niet aanspreekbaar en liep bij de aanhouding een verwonding op door het tegenstribbelen. De dame heeft schade toegebracht aan zowel auto's en andere spullen rondom het huis waar ze is aangehouden. Nog geen 48 uur na de aanhouding van een agressieve dame moest de politie weer ingeroepen worden voor een andere Nederlandse stagiair die zich agressief gedroeg. Dit gebeurde in de omgeving van Mambo Beach Boulevard. Bij aankomst trof de politie een man aan met flinke klappen aan het hoofd. De man lag in een grote plas bloed. Een andere man zou hem in elkaar hebben geslagen en de plek daarna hebben verlaten. Het slachtoffer bleek een Nederlandse stagiair die tijdens het vervoer naar het ziekenhuis zich ook nogal agressief gedroeg. We gaan even naar de reclame, dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws. Back to school com KFC,
Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanya Yamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di back-to-school package, incluyendo laptop, Wi-Fi dongle di Digicel, com anya de data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas. Of na Subway, pa 5 florin of mas e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut. Subway. Itapirama. En we zijn terug van de reclame. Opnieuw een dode in het verkeer. Vrijdagavond rond 9 uur 's avonds ontving de politie melding van een aanrijding tussen een SUV en een familieauto vlakbij Landhuis Pannenkoek. Het ongeluk is naar alle waarschijnlijkheid veroorzaakt door een voorrangsfout en een te hoge snelheid. Het dodelijke slachtoffer bevond zich in de familieauto. De bestuurder van de SUV raakte ook zwaar gewond en is naar de spoedhulp van het CMC overgebracht. En door het droge weer van de afgelopen weken zijn mensen niet meer gewend aan een nat wegdek en daardoor kunnen ongelukken ontstaan. Door de aanhoudende droogte van enkele weken geleden zijn bestuurders soms nog onvoorzichtig nadat het heeft geregend. Dat bleek gisteren toen een auto door het natte wegdek slipte en over zijn kop ging. Dat gebeurde bij de Nieuwe Haven. De bestuurder is er met de schrik en een kleine verwonding aan het hoofd ervan afgekomen. De auto daarentegen was flink beschadigd. Iedereen wordt even erop geattendeerd dat de wegen nogal nat zijn en dat er uitgekeken moet worden. Gebouwen die onder het beheer van de Curaçaose overheid vallen, die zijn in slechte staat. Deze worden slecht of helemaal niet onderhouden. Dat schrijft parlementariër Zita Jesus Leito in een brief aan het ministerie van VVRP. Jesus Leito wijst daarbij op leegstaande gebouwen die eigendom zijn van de overheid, terwijl er andere gebouwen worden gehuurd. Ook wijst de politica op de brand die onlangs ontstond bij het oude bestuurscollege, waar het ministerie van Onderwijs zou komen. Jesus Leito wil van het ministerie weten welke plannen er zijn en wanneer het onderhoud weer wordt opgepakt. En premier Pisas is onlangs naar de zeebodem gedoken om zelf polshoogte te gaan nemen voor wat betreft de stand van ons koraal. Premier Gilmar Pisas belast onder andere met Milieu en Natuur is persoonlijk polshoogte gaan nemen onder water hoe onze koralen aan toe zijn. Onlangs dook de premier samen met professor Dr. Mark Vermeij van de Universiteit van Amsterdam in het Rifgebied om met eigen ogen te zien in welke staat de koralen verkeren. De regering is momenteel bezig met plannen om de koraalpopulatie te gaan behandelen met medicijnen en antibiotica. Tot zover het extra journaal voor vandaag. Morgen zijn we weer terug met meer nieuws. Een fijne dag en tot morgen. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij het extra journaal in het Nederlands. Ik ben Aurelio Nobrega en ik val tijdelijk in voor Oscar van Dam, die nu even van een welverdiende vakantie geniet. Dit zijn de berichten van vandaag. Informatiedag over veiligheid. Het Korps Politie Curaçao en de organisatie Plataforma Bandariba hebben gezamenlijk een afgelopen weekend een informatiedag georganiseerd in het kader van veiligheid. Centraal stonden vragen over wat burgers zelf kunnen doen om zich te beschermen tegen criminaliteit. Daarbij was ook minister van Justitie Charlton Hato aanwezig. De minister heeft zijn medewerking aan het project toegezegd. Volgens de minister kan het project meegenomen worden in het nieuwe Barrio-plan van de regering. Daarbij neemt preventie van criminaliteit ook een centrale plaats. En Stichting Siloam kan nog tot het einde van dit jaar blijven draaien. Men zegt wel eens, de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Dat bleek afgelopen weekend weer eens toen een gullegever zich meldde om Stichting Siloam financieel te steunen. De stichting kon het maken van voedselpakketten voor arme gezinnen niet meer opbrengen. Dit door teruglopende giften en donaties sinds de COVID-periode. Dankzij hulp kan de stichting nog tot eind dit jaar voedselpakketten blijven maken. Siloam, dat op christelijke waarden baseert,
Beschouw deze kans als een geschenk uit de hemel. De gever blijft liever anoniem. De service van hotelmedewerkers laat te wensen over. Dat verklaart een op het eiland bekend hotel in het Rifgebied tegenover Extra. Het hotel ziet zich hiervoor genoodzaakt buitenlandse werknemers aan te trekken. Het verhaal wordt door lokale medewerkers tegenover onze krant bevestigd. Ze zijn niet te spreken over de werkhouding van collega's. Ook gasten hebben geklaagd over het serviceniveau. Het hotel wil internationaal imagoschade dat daaruit voortvloeit zoveel mogelijk beperken en is overgegaan tot recrutering van personeel in het land van herkomst van het betreffende hotel. Veel vragen over de nieuwe screeningswet. Deze vragen zijn ontstaan door een uitspraak onlangs in hoger beroep. Dat zeggen verschillende juristen tegenover de redactie van Extra. Het is voor veel mensen niet duidelijk wat deze wet in de praktijk betekent en dan met name of iemand met een veroordeling wel of niet minister kan worden. Het is zelfs de vraag wanneer iemand als een veroordeelde kan worden beschouwd. De onduidelijkheid is ontstaan door een uitspraak onlangs in hoger beroep. Daarbij bepaalde de rechter dat iemand pas als veroordeelde kan worden beschouwd indien deze persoon een straf opgelegd heeft gekregen. Het OM argumenteert echter dat er wel degelijk van een veroordeling kan worden gesproken als de persoon in kwestie schuldig is verklaard. Het OM overweegt een cassatie in het belang der wet en dus niet tegen de voormalige ministerkandidaat in kwestie en heeft daarvoor 3 maanden bedenktijd. Een stagiaire is aangehouden wegens vernieling. Dat gebeurde afgelopen vrijdagnacht op zaterdag. Een Nederlandse stagiaire is in de nacht van vrijdag op zaterdag aangehouden wegens agressief gedrag en vernieling. Daarbij zijn 2 auto's zwaar beschadigd geraakt. Het incident vond plaats in Dominguito. De dame in kwestie zal mogelijk onder invloed zijn geweest van verdovende middelen. Een agent die langs reed en stopte om de dame aan te spreken wist haar niet te bedaren en moest daarbij om assistentie vragen. De dame bleek niet aanspreekbaar en liep bij de aanhouding een verwonding op door het tekenstribbelen. De dame heeft schade toegebracht aan zowel auto's en andere spullen rondom het huis waar ze is aangehouden. Nog geen 48 uur na de aanhouding van een agressieve dame moest de politie weer ingeroepen worden voor een andere Nederlandse stagiair die zich agressief gedroeg. Dit gebeurde in de omgeving van Mambo Beach Boulevard. Bij aankomst trof de politie een man aan met flinke klappen aan het hoofd. De man lag in een grote plas bloed. Een andere man zou hem in elkaar hebben geslagen en de plek daarna hebben verlaten. Het slachtoffer bleek een Nederlandse stagiair die tijdens het vervoer naar het ziekenhuis zich ook nogal agressief gedroeg. We gaan even naar de reclame, dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanya Yamada. Kuta bisabu, kubota unjega na donan di back to school package incluyendo un laptop, un wifi dongle di Digicel, ku un anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas. Of na Subway, pa 5 florin of mas, y llena bodatos nang patras di bobon y deposite de nos back to school raffle box. Pa mas information, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut. Subway, Itapirama. En we zijn terug van de reclame. Opnieuw een dode in het verkeer. Vrijdagavond rond 9 uur 's avonds ontving de politie melding van een aanrijding tussen een SUV en een familieauto vlakbij Landhuis Pannenkoek. Het ongeluk is naar alle waarschijnlijkheid veroorzaakt door een voorrangsfout en een te hoge snelheid. Het dodelijke slachtoffer bevond zich in de familieauto. De bestuurder van de SUV raakte ook zwaar gewond en is naar de spoedhulp van het CMC overgebracht. En door het droge weer van de afgelopen weken zijn mensen niet meer gewend aan een nat wegdek en daardoor kunnen ongelukken ontstaan. Door de aanhoudende droogte van enkele weken geleden zijn bestuurders soms nog onvoorzichtig nadat het heeft geregend. Dat bleek gisteren toen een auto door het natte wegdek slipte en over zijn kop ging. Dat gebeurde bij de Nieuwe Haven. De bestuurder is er met de schrik en een kleine verwonding aan het hoofd ervan afgekomen. De auto daarentegen was flink beschadigd. Iedereen wordt even erop geattendeerd dat de wegen nogal nat zijn en dat er uitgekeken moet worden. Gebouwen die onder het beheer van de Curaçaose overheid vallen, die zijn in slechte staat. Deze worden slecht of helemaal niet onderhouden.
Dat schrijft parlementariër Zita Jesus Leito in een brief aan het ministerie van VVRP. Jesus Leito wijst daarbij op leegstaande gebouwen die eigendom zijn van de overheid, terwijl er andere gebouwen worden gehuurd. Ook wijst de politica op de brand die onlangs ontstond bij het oude bestuurscollege, waar het ministerie van Onderwijs zou komen. Jesus Leito wil van het ministerie weten welke plannen er zijn en wanneer het onderhoud weer wordt opgepakt. En premier Pisas is onlangs naar de zeebodem gedoken om zelf polshoogte te gaan nemen voor wat betreft de stand van ons koraal. Premier Gilmar Pisas belast onder andere met Milieu en Natuur is persoonlijk polshoogte gaan nemen onder water hoe onze koralen aan toe zijn. Onlangs dook de premier samen met professor Dr. Mark Vermeij van de Universiteit van Amsterdam in het Rifgebied om met eigen ogen te zien in welke staat de koralen verkeren. De regering is momenteel bezig met plannen om de koraalpopulatie te gaan behandelen met medicijnen en antibiotica. Tot zover het extra journaal voor vandaag. Morgen zijn we weer terug met meer nieuws. Een fijne dag en tot morgen.